Ja, welkom bij Belege Gamers. Ik ben Joris en vandaag spelen we weer een heel leuk horrorspel. Laten we eens beginnen. Wow, en we zitten weer in het winkelcentrum. Dit stuk had ik de vorige keer gedaan. Ja jong, ik ga mijn zoon uitzoeken, hè. Ik had hem nooit uit het oog moeten verliezen. Waarom heb ik dat gedaan? Dat weet ik niet. Ik zie daar een ballon. Ik kan er niet goed door. Door al die fucking kloppen mensen. Ik zijn mijn zoon kwijt. Kijk zelf uit. Pas op. De rode ballon. Volg de rode ballon. Ja, die heb ik gezien. De rode ballon. Volg de rode ballon. Ik zeg daar wel maar weer een ballon mee doen. Ik hoop dat dat Jason is. Maar ik denk het niet. Dat was Jason misschien. Oh fuck, daar. Oh nee, aan de straat. Daar waren wij vorige keer. Toen was hem onder een auto. De rode ballon. Wat er dan gebeurde, dat weet ik niet. Gaan wij zo dadelijk zien. Oh nee, shit. Oh, wacht, ik ga eens even mijn camera opladen. Dus ik ben al plat. Bah. Die mama natuurlijk heel kwaad. Maar ja, wat kun je eraan doen? Momentje, hè. Falasse, maar wat kun je eraan doen? Laat hem dood. Laat hem eraan, laat hem onder die auto zit. Ik kan er niet veel aan doen, denk ik zo. Oh nee, shit. Waar zitten we nu? Allemaal zwarte paraplu's. De regen per se gezet. Passing line bail, als je weet. Sorry, hand op de juiste. Dat mijn camera plat was. Ja, niet meer maken, hè. Maar dat is ook een drukke straat. Oké. Okay. Hey, die rijden. Daar zijn een neger. Zeg maar neer, madame. Zitten jullie aan het wenen of komt dat door de regen? Nee, ze zijn hier precies allemaal aan het wenen. Karma. Of is, het kan ook zijn dat dat druppels van regen zijn. En dat was dat papa. Het is precies het veranderd. Ja, moet me niet onver lopen, hè. Met mijn paraplu. Hier al. Kun je dat niet overslagen? Ja, zomaar zien zeker. Speeltuin! Joepie! Motorcap. Waarom? Xavier des Papes. Wat een stralen. Maar dat staat veel onder het water. Die autosnelweg.
Liverpool is. Ja, precies, ook niet veel te doen, hè. Sta maar, sta maar. Ja, paardenmolen. Maar dat filmpje duurt lang. Dat leek ik nog altijd. Ah, 2 jaar later. Maar 2 jaar later, dus we weten niks van je zoon. Van Jason. Maar ik denk dat hij verongelukt is. Dat hij gestorven is. Aan de hand van de dingen te zien. Want van die lotto en dat geween. Maar 1 kindje. Hoi, pap. Garmo. Je ziet er ook wat triestig uit. Maar het is misschien de eerste keer dat hij met zonder zoon, Burgel aan, zonder een broer weggaat. Hè. Dat kan er. Zou ook triestig zijn. Met een spiegel te goed zetten ze. Hey, dat is niet te goed zetten, hè. Gordel eerst aan. Ik denk toch dat ik... Nee, oh, gordel. Eerst de gordel. Maar dat regenen, dat voelde nog wel. Dan even starten. Nu op de versnelling kom op. Oh, dat is elektrisch. Oh, ze zijn vertrokken. Richting naar huis, denk ik toch. Oh, naar de mama. Dat denk ik toch. De mama staat op ons te wachten. Die moeten we ook troosten. En dat ding komt dan er. Maar ik denk dat die situatie niet is, hè. Dat je niet gaat... Wenen. Ga poepen. Als het dingen is. Als ze gestorven is. Maar dat is een ander huis. Hé. Ja, dat is een ander huis, hè. Het was vorige keer toch een mooier huis. Dat is zo'n versleten huis. Zo. Ik vind het zo, dat is niet zo schoon. En daar ligt een tv op. Zie wat er nu zegt, hè. Treinspoor. Maar dat is echt oud, hè, dat huis. Ziet dat af. Grace heeft John dit weekend. Het lijkt erop dat hij niet kan wachten om terug bij zijn moeder te zijn. Oké, okay, die zijn dus gescheiden. Daarmee, die heeft er aan het de huis gekregen. Er is straks nog tijd voor het huiswerk. Tijd voor een snack. Zou John honger hebben? Ik weet dat niet, vragen te ze. Ah, nu, zien, hè. Geen tussendoortje. Ik heb het opgeschreven op het bord in de keuken. Zodat ik het niet zou vergeten. Bord in de keuken. Oei, ik ben verkeerde berging. Als John honger heeft, kan hij zelf iets pakken. Oh ja, doe je dat zo. Tegenwoordig. John heeft zijn huiswerk nog niet gedaan. 4 uur, 5, 6 uur huiswerk. 7 uur avondeten. En 8 uur bed uit. Eerst zien hoeveel uur dat is. Dus we moeten nu op 6 uur letten. Dan moet hij zijn huiswerk maken. Het is nog maar 5 uur. Is hij om 5 uur te doen? 6, 7... Ja, vanaf... Nee, half... 5, oei. Snack. Dan moeten we dat nu rap doen, hè. Ja, snack. We zijn te laat thuis. Eerst even de post kijken. De kranten kopen. Die orale killer. Oh nee, shit. Een organe killer. Organe killer. Slaat weer toe. 7e. Oké, dan heb ik het weer niet gelezen. 7e poging, bla bla bla. Het was erop weg. Zien we dat hij dat verteld heeft met die kranten. Ik heb dit gezicht eerder gezien. Hier heb je gezicht of eerder gezien. Wat ga je naartoe? Badkamer. Het is toch altijd aan het regenen.
tv. Ik kan eerst eens zien of een snack. Snack. Ik moet die toch niet dicht doen. Ik wil eens zien welke snack we ook kunnen eten. Maar er zit weinig in de koelkast. Pizza. Jij gaat weer van aan te drinken, hè? 9 op de 10. Schudde voor gebruik. Zoals altijd. Voilà, weer al. Nog niks veranderd, hè? Zet maar terug. Nog dust. En die drinkt raar, hè? Precies dat je moet overgeven. Zet maar neer, ik heb genoeg gedronken. En nu, wat is hier te zien? Aan tafel. Ik zit goed. Ik ga er terug uit. Ik kan zien dat hij zijn huiswerk al gemaakt heeft. Het wordt donker. Ik moet het licht aandoen. Licht aandoen. Licht aandoen. Waar is de lichtknop? Ik zie hier geen licht. Ah, hier. Dat is een andere klok. 7:30. Oei, shit. 6:20. Is er een snack zien? Dan pak ik het zelf al. Oh ja, nog chips ook nog. Stoel mooi terugzetten, hè. Even afzetten. Zie wat het gaat zeggen, hè? Hé, hey, voor de tv nog eten. Hij kan het nog wel hebben. Hij zet zelf een tv terug aan. Dat dacht ik al. Wat is dit? Wow, dat is mij aan het zien. Piratenspel. Ugh, piratenspel. Piratenserie. Of wat noemt dat, denk ik? Zien, hè? Moest het licht aandoen. Voilà, ze. Het licht is aan. Allee, toch daar. Kun jij naar boven? Dan ben ik nog. Wat is dat? Wat is dit? Een wc. Nee, we gaan geen wc. Licht. Licht uit. En nu. Voilà, nu is het iets lichter hier. Hè? Het heeft niks meer te zeggen, hè? Even zien wat we nu moeten doen eigenlijk. We gaan eens naar buiten kijken. Het regent. Ik kan maar beter weer naar binnen gaan. Ik denk het ook. Ik gooi er nog een paar. Daar word ik helder van. Ja, als je zo'n vlak voor uw dingen ziet sterven, voor uw neus, dat is akelig, denk ze. Ik kan maar zitten in het, op de stoel. Zie wat hij te vertellen heeft, hè, de zoon. Sean, ga je nu je huiswerk doen? Atoe, pap, mag ik nog even tv kijken? We doen het later wel, oké? Okay? Nu. Ik vind dat we het gewoon meteen moeten doen. Dan is het straks over en voorbij. Dus pak je tas en ga in de keuken zitten. Ik help je. Ga jij nog helpen? Ah jij, ik heb nog nooit huiswerk moeten maken. Hoe ga ik dat doen? Ah, hier staat ook een lichtknop. Ging je zoon. Wacht daar. We gingen zoon helpen, hè? Maar is de zoon helpen. Oké. We zullen er eens naast gaan zitten, hè? Ja, hoe zit je dan? Zo echt.
echt zo zien van, allee. Dat dier heeft echt een eigen kop, zo. Jezus. Trouwens, als hij er zelf niet om vraagt, dan zal hij wel geen honger hebben. Terug af. Het is etenstijd. Ah, hier. Ik moet iets voor Sean klaarmaken. Een pizza. Maar wat? De frigo krijgt niet meer open. Verdomme, hè. Die frigo gaat niet meer open. Kut. Pap, ik ben klaar. Mag ik tv kijken? Tjoe, frigo krijgt niet meer open. Oké, de klok. Laat me zien dan. Best goed. Je bent inderdaad klaar. Hop, ga maar. Mag ik eens kijken. Ik kan dat niet lezen, hè? Jappie! Dat muziekje. Allee, jongen. Niet naar buiten, hè, wat ze wel gewust. Ik moet iets klaarmaken, maar ik krijg die koelkast niet open. Oké, dan zullen ze nog geen honger hebben. Hier ook licht aan. Kom op, Sean. Het is bedtijd. Huh? Maar ik ga nooit zo vroeg naar bed. Wat stond daar? Je hebt gelijk, het is nog vroeg. Ik kom wel weer terug als het tijd is. Bedtijd? Naar bed. Doe maar later, want je hebt nog niks gegeten. Oh ja, ik heb echt honger. Goed, ik zal eens kijken wat er is. Ik heb nog niks gegeten. Ik roep je als het klaar is. Ja. Kijken wat er is als je de koelkast open krijgt. Eindelijk. Dan gaat de koelkast terug open. Oei, koelkast is ginder. Dan krijg je mee open. Ja. Joepie. Wat gaan we eten? Lasagne of pizza? Lalalala. Pizza pakken. Dat is lekkerder als lasagne. Denk ik. Een beetje dicht. De pizza. In de oven. Oven? Microgolf. Ook goed. De pizza in de microgolf, dat gaat ook, hè. Als je geen oven hebt. Hoe gaat het wel een oven? Dat is precies warm. En we zullen het snijden, hè. Je kunt nu komen, Sean. Pizza snijden. Je eten is klaar. Ik kom eraan. Maar die lust het goed. Als je zomer slaat tegen je moeder, mij zou het zalig zijn. Maar ik doe dat zelf ook niet zo. Eerlijk gezegd. TV af. TV af. En nu, zie wat we nu moeten doen, hè. Het kan echt duur. Hey, schema klopt niet meer. Ik ga daarnaast zitten. Is het lekker? Zo die eerst laten eten, hè. Ik ga naar boven eens zien. Doe je dan allemaal gegeten, dat is zeker. Ik moet naar buiten komen. Oh, post. Ik ga eerst eens in de post zien. Post. Foto's. Mijn brief. Toen de ouders terugkeerden van de kerk, wat staat er in waren alle kinderen verdwenen. Of wat zit er? Ze zochten en riepen hun namen. Ze huilden en smeekten. Maar het mocht niet baten. De kinderen werden nooit meer gezien.
Oh nee, shit. De kinderen worden zelf nummer 1 zijn. Oh fuck. Die kinderen. Oh nee. Shit. Wat nu? Ik kan eerst even zien dat hij al gegeten heeft. Want ik krijg al schrik wat op het moment. Hoe gaat het op school? Een stuk tv aan het zien, ik heb hem afgezet. Alles is prima, TV. Pap. Wacht, hè. School. Ah, dat is goed dat alles prima is. Zullen we dan even samen een spelletje doen? Ik kijk liever tv. Oké, dan kijk je maar liever tv. Zo, zullen we even kletsen? Maar, waarover dan? Ik weet niet, over jou, je vrienden? Hoe alles gaat? Niets te melden. Kom op, Jean. Het is bedtijd. Ik ben nog niet moe. Mag ik nog even opblijven? Amai. Ik heb een leuke hond, niks te melden. Goed dan, je mag nog wel wat langer opblijven. Als je het maar niet tegen je moeder zegt, oké? Ik wil eerst zien hoeveel uur dat is. Nee, die moest al lang bedden. Toen al 25 naar 8. Op die klok. En die moest om 8 uur bedden. Zie je? De avond eten hebben we ook wel laat gemaakt, maar... Het is bedtijd. Maar nee, het is in ik ben nog sturen. Niet moe. Mag ik nog even opblijven? Ik denk dat dat pesten is. Dan schreeuwen we nog aan Bras. Dat is geen goed plan, jou wel. Je hebt morgen school. Jos, X. Heb je slaap hard nodig? Een X. Oké, ik ga al. Ga je met me mee? Ga je tanden maar nee. Poetsen en doe je pyjama aan. Ik kom zo. Dat is waar. Als ik de kamer vind. Even zien wat we nu moeten doen, hè. Even schrijven. Wat gaan we nu doen? Even zien, hè. Naar boven zelf. Zullen we meer naar boven gaan, zeker? Is licht aan doen. Dat is de kamer van mijn link. Deze. Maar die is oud. Even op bed zitten. Dat heb ik klaar. Nee. Geen bestuurnummer. Ik denk dat hem klaar is. Ja. Hij is klaar. Oh. Ik ga maar in de ideale kamer gaan. En heeft mijn eigen kamer ook. Welterusten, John. Mijn beertje! Ik heb mijn beertje niet, pap! Hij moet hier toch ergens in huis liggen? Waar heb je hem, denk je, voor het laatst gezien? Weet ik niet! Pap, ik kan niet zonder hem slapen! Goed dan, ik ga wel even kijken of ik hem ergens kan vinden, oké? Oei. Ja, wel dan. Oké. Sean wil zijn beertje. Hij heeft hem vast hier ergens laten liggen. Dat wil eens gaan zien, hè? Ik heb hem het laatst in de waskamer gezien. Ja, maar waar? Waskamer. Ah, dat is die pering, zo gezegd. Die heb ik toch niet zien liggen, eigenlijk, hè? Hier ergens. Licht aan, dan zien we iets meer, hè, dat beertje. Ah, hier, ik heb het gevonden. Het wasmachine. Ah, nee. Jason, ja, Jason zal blij zijn. Ja, het was Jason, toch, hè? Ja, Jason zal blij zijn. Sean. Sean zal blij zijn. Dank je, pap. Jason is overleden. Ik twijfel er nog altijd mee, hè. Die naam, aan mij mijn boot. Rustig, jongen. Het
uitrusten. Pap? Ja? Nee, je moet slapen. Waarom ben je verdrietig? Ik denk dat ik wat tijd nodig heb. Totdat alles weer bij het oude is. Weet je, pap, dat met Jason was echt niet jouw schuld. Welterusten, Sean. Welterusten, papa. De raam dicht. En de rol naar beneden. Fuck, wacht. Ik kan niet eerst onderstoppen. Zullen we niet maar onderstoppen, anders heeft hij te koud. Allee, waarom stop je hem niet onder? Voilà, dan stopt hij pas onder. Nou, dat is ook gelukt. Een rondje, kistje. Nu die is afsluiten. Ik ben niet moe. Ik ga naar beneden een luchtje scheppen. En dan zal ik maar naar beneden gaan. Hè. Doodje licht. Een luchtje scheppen, laat ik dood. What the fuck? Weg je naar. Holy shit. Holy shit, je wordt zot. Holy shit. Oké, wat komt je naar uit? Fuck man. Wat is dat? Oké, maar dat... Maar dit zien we de volgende keer wel. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Laat alvast een blauw duimpje achter als je het leuk vindt. En dan zeg ik tot in de volgende Sheet Game of Horror Game. Dag.